Het Venray Woonevent vond dit weekend plaats in de foyer van de Schouwburg. Het event is bedoeld voor iedereen die interesse heeft om te huren, te kopen, te bouwen of verbouwen, inrichten of verduurzamen van een woning. Nou, in Venray is een viertal jaar geleden een platform opgezet door de gemeente Venray om midden in de crisistijd de kavelverkoop en ook de woningverkoop in Venray te stimuleren. Alle Venrayse partijen, of althans een heel groot aantal actief in de woningbouw, hebben zich bij elkaar gepakt en hebben een platform opgestart om met elkaar acties en maatregelen te bedenken om beter de woningen te kunnen verkopen en ook beter een bouwproductie te kunnen genereren. Voor sommige geïnteresseerden was het de eerste keer dat ze het woonevent bezochten, maar het was beslist niet de eerste keer dat dit georganiseerd werd. Dat is inmiddels de 5e keer dat we dit nu organiseren. We hebben een aantal keren dat in de raadzaal van het gemeentehuis georganiseerd. En op het verzoek van de centrumondernemers in Venray is dit nu de 2e keer dat we het hier in het centrum van Venray houden. Je zegt we doen dit al 5 jaar. Is er in die 5 jaar veel veranderd? Ja, wij merken nu inderdaad wel dat het weer een stukje beter gaat met de woningverkoop. Je merkt ook enerzijds dat daardoor het animo voor partijen om mee te doen aan het woonevent iets minder is geworden. Vorig jaar hadden we meer deelnemers. Van de andere kant, ik zie nu ook wat nieuwe partijen zich melden. Dus in die zin blijkt wel dat de belangstelling blijft. Alleen grosso modo is het aanbod iets minder geworden. Ondanks de wat mindere belangstelling vanuit de woonsector is de belangstelling vanuit het publiek niet gedaald. Wij hebben gemerkt dat vorig jaar toen we naar het centrum zijn gegaan dat veel beter is geworden. En vorig jaar hebben we natuurlijk nog even tijdelijk in de oude Schouwburg of in de oude Albert Heijn locatie gezeten. Omdat de Schouwburg op dat moment in verbouwing was. Maar we merkten toen al dat daar een gigantische aanloop is geweest. Wat het grote verschil is natuurlijk is dat je in de raadzaal en het gemeentehuis komen mensen alleen heel gericht naar het woonevent toe. En hier pik je natuurlijk een hele hoop passanten bij mee die in het centrum zijn. En zeker omdat we ook morgen tijdens de koopzondag open zijn met het woonevent, verwacht ik dat daar redelijk veel animo komt. Het woonevent vindt plaats onder de vlag van Venray Bloeit. En dat blijkt een bewuste keuze te zijn. Venray Bloeit heeft in feite gezegd van wij willen excelleren op allerlei verschillende onderdelen. Op wonen, op recreëren, op onderwijs. En zo is wonen ook een onderdeel van de Venray Bloeit campagne. En wordt in feite het woonevent gepromoot met Venray Bloeit middelen. Wat wel heel bijzonder is dat de firma Keizers Manders die heeft hier een demo staan van een windmolen. Op zich is dat wel heel erg bijzonder om te bekijken. Daarnaast zal de gemeente Venray zo dadelijk om 12:30 de gemeentelijke website voor de woningbouwkavels gaan lanceren. Dat zal Jan Lonen doen. Dit woonevent wordt ook een kleine sneak preview gegeven voor de plannen op de voormalige busremise en de Julianussingel. En tenslotte wordt morgen op het woonevent, zondag dus, worden alle contracten getekend voor het nieuwe plan San Damiano en de Kruisstraat. Waarmee een van de lelijke gaten aan de binnenring in Venray eindelijk een keer een invulling gaat krijgen. Aan wethouder Jan Lonen tenslotte als vertegenwoordiger van de gemeente de eer om de nieuwe website Venray Verkoopt in gebruik te stellen. 3, 2, 1. Daarop zijn alle beschikbare vastgoedobjecten als woon- en bedrijfsruimtes, bouwkavels en bedrijventerreinen overzichtelijk bij elkaar gebracht.